Ildau mocht Joert natuurlijk voor het eerst naar de peuter. En dat is het wel heel leuk, want ik krijg al je foto's binnen van Ilse en filmpjes. Dus dat is wel echt super schattig. Check dan. Oké, even stilte. Ja, dit maak even goed. Ja, ik jij hier iets, dat had ik nog nooit. Ja. Wat is dat? Sturdy? Nee, Ja, maak die even zien? Nou, let ons even zien. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. En ja, meisje, Joert stiert er net één squalletas klaar maar. 2 squalletassen, want waar gaat Joert voor het eerst naar de peuter? Waar gaat Joert voor het eerst naar de peuter? Oh, dat is daar. Ja, dan is naar juf toch? Ga zo zin aan een squallen? Memo? Zat er geen tier van, oh. Nou ja, jongens, dus ik krijg even mij naar binnen om haar te brengen, met de tractaties. En daarna ging ik op, want ik naar squallen, want ik ga weer een chitsvlog fruittour. Dus ik ga het fruit al ophellen. Ik zal zo nog even de gitaar inpakken en dan ga ik op naar de volgende basisschool. Ik zou zeggen via te abonneren en te liken en ik neem je mute bij mij. Iets zaken naar squallen? Of zaken eerst uit zwaaien? Dan ga je aan ik naar squallen, hé? Ja. Ja. Zakken. Eerst zaken, hè? Ja. Eerst naar zaken zwaaien en dan gaat Ildo aan naar squallen. Ja. Ja. Wat is zaken nou? Komt het er longen? Zaken, roep maar. Zakken te botten. Zaken, pak de fiets nog even, denk ik. Loos daar. Doe eens naar Lois daar. En Famke. Franke. En juf Marijke. Zusje Manke. Ja. Oh, daar is er. Doei. Hij zegt Hij zwaaien. Je komt op het dik wel. Doei, zaken. Zo, zwaait er al. Doei, doei. Ontvermit je. Ben je zwaaien? Ja, zwaai, zwaaien. Zo, doei, zaken. We gaan het nou natuurlijk over fruit hoor en ook groente. Maar we gaan het ook over bewegen. Nou, dan ben ik wel eens even benieuwd hoe linig had je bent. Waar kan zijn tjen nog rijden, jongens? Kan ik zonder de knibbels te boren, hè? Ja, kan de tjen nog rijden? Juf, weg even. Oh, je hebt een hele linige jufje wel. Oké, even stilte. Ja, dit maak even goed. Ja, ik jij hier iets, dat had ik nog nooit. Ja. Wat is dat? Sturdy? Nee, Ja, maak die even zien? Nou, let ons even zien. Wow! Nou, applaus keer. Ja. Super! Nou, en dan sluiten we even aan. Ga je hem nog vragen naar mij? Want ik vreeg hem wel van alles, maar misschien ga je hem ook wel vragen naar mij. Waarom kwam je hier? Nou, ik vind het zo... ben je hem op squallen bedoelst? Ja. Nou, ik vind het heel belangrijk dat mensen goed zo'n eten en bewegen. En dan wil ik wel een skierf. Dus ik ga langs alle basisscholen om te vragen van... Hey, vind je hem fruit ik lekker, groente ik lekker, eten je hem wel een soort, beweeg je met een soort. En nou, deze klasse die had een dikke zien, hè? Zeker. Maar waarom ben jij hier uitgenodigd of kom je hier zo? Nee, ik ga... meestal squallen kunnen me vragen als ik deel kom. Dus ik denk dat de directrice vragen gaat van... Hey, kom maar even deel. Of heeft juf dat stiekem? Ja. Nou jongens, dit wie echt een machtige klas. Superleuk meiden. Heel enthousiast. En ze winnen eigenlijk al wel heel goed dwaande. Hè? Goed zo'n eten, goed bewegen. Al je wel op sport. Dus leuk om te zien. Ik zal op naar huis. En via het te abonneren en te liken. Ik neem je mute bij mij. A few moments later. Ildau mocht Joert natuurlijk voor het eerst naar de peuter. En dat is het wel heel leuk, want ik krijg al je foto's binnen van Ilse en filmpjes. Dus dat is wel echt super schattig. Check dan. Mij haar grote nicht, Famke vanzelf. Voor het eerst. Oh, filmpje. Ja, mij moest ik mij. Nou, ik mocht dus even mij. Nog een filmpje. Ik mocht dus even mij de klas zien. Nou, ze vond het heel dan het spannend. Ze vond het hartstikke leuk. En ja, het is vlak bij haar opvang. Dus ze viel haar direct al wel een beetje thuis. Ze mocht een handje wasje. Toen mocht ze even een badje. En ja, die had Joet wel een hele leuke dag. Dus dat komt wel klaar. Nou, hier komt juf al in. En dan mogen we mij. Maar juf mij. Ja, superleuk. Dus liet ze famkes worden grut.
echt wel op naar Broeksterwaard. Hi, ik ben weer thuis. Dit magazine, ga je hem dus al zien? Het Chill magazine, echt hartstikke leuk. Fries magazine voor jong en oud, hartstikke leuk. En er staat ook een stukje in over de chitsvlog. Check dit. Dat gaat over de vlog die ik met juf Yvonne maken heb. Over het kinderboekenjournaal. Nou ja, daar zit ik in haast nog goede bennenboekentips. Nou, ik net, maar als chits van de chitsvlog volgers, dan vind je er een video met juf Yvonne. Yvonne jouwt op haar website www.kinderboekenjournaal.nl alle dagen een leestip op haar website. Superleuk. In Chits haar vlag zus dan ook dat Yvonne al je leuke boeken mee hem had naar Chits. Er zitten vast een paar goede tips voor die. Ik zeg ook nog een heel leuk gedichtje hierin. Blauw Mieske en Blauw Sieske. Blauw Mieske en Blauw Sieske. Toen let dus nog een kunstje zien. Hij hem het zelfs wel in de gaten. Je bent een lietse acrobaten. De geniaalste die te ken. Je hem springen op een toekje. Als wie het gymnastiek. En sjuggen om het hoekje. Met een hals van elastiek. Je hem hingen om een slinger. Je hem klimmen in een touw. Je hem zwaaien in een ring en draaien om een rekstok. Wauw. Blauw Mieske en Blauw Sieske. Of sjuggen we jou het neert? Sjong dan voor u zijn wieske. Of hij hem dat net leert. Ze ben hem al besmeerd. Hartstikke leuk. Ik zal mijn gitaar weer even uit de tas pakken. Want voor de Frieske top 100 kist in het varen ook meestal vregen om een huiskamerconcert te doen voor Omroep Friesland. En ik mag dus ook huiskamerconcerten doen gaan met de vestjes van de Chitsvlog. Dus dat is echt superleuk. Ik ging dat together doen met de gitarist van mijn band, Sierk. En wij gaan dan langs 3 huizen, dus 3 huiskamerconcerten. En oeral doen we 12, 3 nummers. Ik zal even die nummers even terugnemen. Wij zitten zelf zo te denken natuurlijk aan Rap Grut. Misschien zwemdiploma. Dat zijn natuurlijk de 2 naasten wat. Dus ik denk dat die 2 eerst even nog het terugnemen. Dan zit ik nog het verst in mijn geheugen. Omdat we natuurlijk correct die clips opnamen hebben. Dus daar zit ik met een pingel in. En dan kan ik aan Ildo weg uit de eerste dag van de peuterhel. Hey Wiefke. Je is zo'n mooie kaart gekregen. Ja, zeker. Wauw, en een feest, hoe het op? Gitaar. Wat leuk. Hoe wie het op squallen? Koorts. Wie het leuk? Ja. Oh. Ik heb ballon. Ballon? Ja. Zit een ballon op? Let mijn machine. Oh ja. En er staat op. Voor Ildau van het lokweesken maar die tweede jetje van alle pjutten en de leidsters. Wat leuk. Dus wie een mooi feestje. Ja, wist. Schat. Prachtig, hè? Nou, ze hier een hele mooie mannen, hoor, zei juf. Geen centje pijn. Zie je die hartstikke leuk mij. Ze hier wat vernuver om haar heen zien op de feeststoel. Maar ze hier het hartstikke leuk van, hè? Word je al? Mij wil je? Mij is laat dan. Vet mooi. Maar ik hem al pakken aan het stikken. Zo, mem op dan. Zo? Dat mem nou op. Zo mooi? Maar op, Heidi. Heidje, feest. Heidje, wat hast du op een holle? Feest, hoe het? Dat is mooi. Hey Jiske. Kom eens. Het kleren is. Kom maar. Maar we maar even eten. Ik ga lekkere eetbijkers en broodjes. Lekker, lekker. Hè? Hoe werkt dat eigenlijk? Weet ik net, zei het. Met mij net. Heid, hoe werkt dit? Ja, dan moet je het ervoor zetten. Ja? Ja, er zit nog niet in of wel. Maar dat... Ja. En als we erop zetten, dan gaan we gewoon slaan. Op slaan? Ja, dat denk je. En welke wat zaak? Oh ja. En dan, ja, wat doen? Oh ja, dat is magnetisch. Ja, en dan... En dan meppen. Wow! Holle raast! Nog een keer nou? Ja, dat was heel vol. Dat is haast nog een beetje te moeilijk voor dit. Ho, ho, ho. Dank je. Slaan. 1 keer. Bam. Ja, haast. Ja. Oh, dank je. Je dan bam. In 1 keer heel vol. Oh!
Papi. Hey, we hebben lekkere e-bikers gekocht. Zullen we een bal eten? Kom. Nou, we hadden eten op. Ilde wie toch wel heel wurg worden van zijn eerste keer in de peuter. Die lijkt lekker op bedje. Die wil ik wel heel graag op bed. Ik zal nog even wat was kwam. Je hebt rugby, het ene was. Aan even een stafzoeker door het huis. En dan leuk het wel weg. Hey, ik zou zeggen, voest het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen en via het net de chill op te downloaden voor die tablet als telefoon. Hey, naar de chillvlog. Hey hoi!